Wie zaterdag zeker van de partij is in de Haandert is Mariet Vervoort uit Nieuwbergen. Ze is de allergrootste fan van Tij en Marij. Ze heeft meer dan 800 foto's van het Tegelse duo en kan van de zenuwen nog maar moeilijk slapen. Hoi, ik ben Mariet Vervoort in Nieuwbergen en ik ben super fan van Tij en Marij. En kom maar binnen. Als de dag weer eens versleten is, als ik door uw verdrukking mis, dan kijk eens naar dat welboeket van mij. En dan heb ik hier nog fotoalbums met foto's van hun. Ik heb bijna 800 foto's dus. 800 foto's van Bijna Tij en Marij? 800 foto's van Tij en Marij. Via de internet eraf gehaald. Ja, wat ligt er van de handdoek nog op de bank? Die heb ik van Tij gekregen, die heeft hij zelf gebruikt. Hij is nog niet gewassen. Dus dat is in een handdoek die dat Tij gebogen is en Ja. die is nog niet gewassen? Hij is nog niet gewassen. Er Gij- zit de zweet van Tij nog op. Gaat dat wel nog gebeuren? Nee, absoluut niet. Nee, nee. Maar af en toe even ruiken aan de Even handdoek? ruiken aan de handdoek. En wie ruikt hij? Lekker. Lekker. Heerlijk. En waarom zit jij fan van Tij en Marij? Wat is er zo leuk aan? Ik hou gewoon van die muziek. Die doet me echt wat. Er zijn heel veel nummers die mij gewoon echt wat doen. Dus het vuilbekket, dat hebben ze bij mijn broer gebruikt toen hij dood is gegaan. Dus dat zet me dan toch echt wel wat. Als de bloemen dan weer slapen gaan, dan is het met de dag gedaan. Maar morgen vroeg, dan zuist ze met het raam. Dat wordt wel heerlijk. Echt, hè. Ja, zaterdag is het zoiets. Ja? Beetje zenuwachtig. Ja, erg. Ik heb er al een nacht niet van kunnen slapen. Maar waarom dan? Gewoon dat ik Tij en Marij weer zie. Ik heb ze heel lang niet meer gezien. En wat is die lang? Nou, een paar maanden, zeker. En dan heb ik wel zoiets van muziek zoals ik echt. Ja, dan is het feest zaterdag. Zult je dan ook echt vuur aan mij te zingen? Denk het wel, ja, meestal wel. Dat doen we meestal wel. Probeer foto's te maken. En dan ook schreeuwen naar Tij en Marij? Ja, dat doe ik ook meestal. En wat schreeuwt je dan? Tij, Marij! En dan kijken ze ook En dan kijken ze en dan zwaaien ze meestal. Meestal als ze zien, ze weten al precies wie wij zien, dus ze zwaaien meestal altijd. Of dan zet Tij meestal wel in de microfoon van hi Mariet, beste er ook weer. En dat vind ik echt geweldig. Dat vind ik dus net leuk. Bestel met enkele smoel. Tij en Marij, alvast hartelijk gefeliciteerd met jullie 25-jarig jubileum van superfan Mariet Vervoort in Nieuwbergen. En tot zaterdagavond Tij en Marij zien top.